Er is saaizier, celstraf en TBS, maar dwangverpleging eerst. Het is in Udo D. De man die het oktobervrienden hier een vrouw in Ljouwert maar een flessen deersloeg. De zaak zwaar van een protte maatschappelijke onrust en vertriet bij de nabestaanden. Ook Zeldenrust is bij de rugbank in Ljouwert. Dus de zaak volgehoord. Eerst even waarom, na oktobervrienden hier, we hebben het Udo D correct van beschuldigen. Ja, de officier van justitie die zei het USA. Er ging een schokgolf door Nederland. Op 19 oktober ging de vertochter naar de Weerse en daar mishandelde hij een Bulgaarse prostituee. Hij deed dat met een Stanley-mes en had hij verschillende malen het haar stutsen en snien. En zij is ook zwier verwonnen rekken. Daarna is hij teruggegaan naar de Potmark in de buurt van het politiebureau. En daar had hij bij de Oude Lune een vrouw die op een fiets fietste, delslijn en heel vaak met een fles op de holleslijn. Twee famkes die dat jongen hebben, die zeiden van hij sloeg met een fles op een groen. En later kwamen ze erachter dat hij net op een groen sloeg, maar op een holle van de vrouw. Ja, dat weer op Oude Lune bij de Potmark. Even over de vertochte, Udo D. Wat voor indruk maakte hij op die? Ja, hij kwam uit in de rechtzaal en wat opviel is dat hij eigenlijk net te zien was. Hij had een trui om met een capuchon en zijn gezicht konden wij net zien. Dus de ware aard, als het ware, wie net te zien. En ik zei hij heel vaak in de rechtszaal van ik beroep mij op mijn zwijgrecht. Dus wij kregen echt net een soort te jaren. Zeker net over het motief waarom hij dat dien had. En al met al was dat wel heel frustrerend voor de nabestaanden die het in de ziel ziet. We praten hier over een ex-TBS'er. Een soort stel de vraag is, hoe koe het nou dat deze man als ex-TBS'er zo lang vrij omrinnen kan koeien? Ja, dat is de vraag die het elke in heeft. En zeker op 19 oktober, maar ook daarna. Van hoe koe dit nou zou komen? Want hij ziet het in de forensische kliniek in Frencher. Daar is hij toch de geneesdirecteur vrijlid op eigen fysiek. En ik, de officier van justitie, stelde die vraag uit. Ook roepen deze delicten vragen op bij veel mensen. Hoe kan het nou toch zijn dat deze verdachte vrij rondliep in onze maatschappij? Hoe kon het nou zo zijn dat hij zulke feiten kon plegen? Had het niet voorkomen kunnen worden? Er is daarom in gezamenlijkheid door gemeente, politie en Openbaar Ministerie aan de Inspectie van Veiligheid en Justitie gevraagd om hier onderzoek naar te doen. Officier van Justitie, wie dat? Auke Zeldenrust bij de rugbank nog altijd in Ljouwert. De man is vaak onderzocht. Wat mankeert hem eens? Ja, dat is de centrale vraag. Wat is er met deze man onder de hand? Nou, hij is naar het Pieter Baan Centrum, het die West, maar woe net mij werkje on een onderzoek. Wolkenzaakkundigen hem observeren en op grond van die observatie hebben zij concludeerd van deze man heeft een psychotische stoornis met waandenkbeelden. Nou, en daardoor kon zij hem verminderd toerekeningsvatbaar verklaren. En met die wetenschap komt de officier van justitie uit met CICL en TBS en dwangverpleging. Oké, 14 dagen na volgende uitspraak. Auke Zeldenrust, dank u wel voor dit moment.